We zinnen weer er aardig bij van de media in Snits. En wat kun je dan prachtige plaatsjes maken. Waar de sneeuw en de meeste sneeuw voelen op eilanden en in het noorden en noordoosten van deze provincie. Op Schielge en op Ameland zelfs 15 centimeter. Halve centimeter in Kolm, het ben maar een paar cijfers. Joen en vannacht. Wel mensen, we hebben nog altijd nog kans op sneeuw of sneeuwbuikers, maar ik hoor opklarings en nog altijd een matige frost. Steeds met zo'n 400 graden onder nul, min 400 min zon. Op de eilanden luidt de temperatuur om en bij 0 of min 1 en dat had te krijgen met de invloed van de zuidelijke wind. Die wordt matig en krachtig, maar komt natuurlijk door het relatief milde zeewater. En dan morgen. We beginnen nog met droog waar, maar daarna komt de sneeuw. Flink wat sneeuw in de midden en van een paar in de joen. Soms matige sneeuwval, goed oppassen in het verkeer. En de temperaturen morgen, ik denk op de meeste plek nog wel aardig onder nul. En dan ga ik het over zo'n plus 1, misschien plus 2 graden op de eilanden. En min 2 of min 3 graden verderop op het Versteloon in de provincie. En dan de wind uit het zuiden krachtig onthut in het kust- en maatgebied en matig ont vrij krachtig verderop de provincie. In de nacht op een nij sneeuw oergend in Rijn en IJssel. En sneeuw, misschien eerst nog even wat sneeuw op het IJssel, maar daarna toch het Rijnwetter. En dan rint de temperatuur op naar zo'n 3 en 4 of 5 graden. Ik denk op eiland zelfs 6 graden. En dan hebben we het over een zuidwest-westenwind die matig en krachtig is. Ja, het verhaal van Takemieke. Manje, ja, een paar winterse buien, in de nacht weer een paar graden frost. Tieze, een droge dag, in de nacht weer een paar graden frost. Waasje, sneeuwbuien, in de nacht weer een paar graden frost. En ze gaat het kwakkeling. En ze hebben de kans op gladens die bloed terugrennen Takemieke. En het zou letterlijk wel eens even kouder worden kunnen. Ja, en van joen, vannacht, morgen dag, gladens en min zicht maar sneeuw. Goed oppassen. En we moeten morgen maar weer even in het winterwaarsje.